Hoi, wij staan hier in Ljouwert, de haardstad van uw provincie Friesland. Een mooi plak voor de kick-off van Taalplan Friesk 2030. Ja, en we hebben er heel iets meer over. Maar wat is dat nou eigenlijk, Taalplan Friesk 2030? Kom maar mij, dan vertellen wij je maar alles over. Het Friesk is een skierber van de Friezen en van uw identiteit. Een taal om grutsk op te wijzen en om in te investeren. In 1980 werd in de wet vastgelegd dat het Friesk een verplicht vak was op squallen. Een boppenslag. Maar wat bad er in de praktijk? Wat doen de squallen echt met het Friesk? Om dat in kaart te brengen kregen de squallen fjouwerierlien bezitten van het onderzoeksteam van Taalplan Friesk. En tijdens deze bezitters kregen de squallen een profieltakent. Ja, in deze profielen lezen tussen F en A, waarin F het leegste is en A het hoogste is. Maar Taalplan Friesk 2030 willen de provincie en het Rijk allebei in Friesland de kans gaan om de Frieske taal te leren. Nee is dat er aan elke squalle een squalstieper keppelen wordt. Die zal de leerkrachten, docenten, de squallen en het squalbestuur ondersteunen om de ambities weer te maken om zo te groeien naar een hoger profiel. Maar er is meer stiepen. Alle onderwijsorganisaties en instellingen die het dwaande houden met het Friesk, gaat Taalplan 2030 als stip op de horizon. De provincie, AFOK, Zedin, Vers, Kunstwerk en Heilstenden. Omroep Friesland, SFBU, De Rug, onderwijsbureau SEMCO en de onderwijsinspectie zullen je hem helpen. Zo zetten wij ons provinciebreed in en investeren wij mijlkoor in de kwaliteit van Friesk onderwijs op alle squallen en onderwijsniveaus. Juist in deze geerwerking werden we mijlkoor de schouders eronder zetten, zorgen wij voor het Friesk van nu en later.